Bij Aquafin verbruiken we op jaarbasis ongeveer een 300 gigawattuur aan elektriciteit, wat heel veel is. Ongeveer een 0,5% van het jaarverbruik aan elektriciteit in Vlaanderen. Dus we willen daar iets aan doen. En als energieportfolio manager is mijn rol om te zorgen dat we minder energie of elektriciteit verbruiken en meer groene energie zelf produceren. Onze target is ongeveer om 1% per jaar minder elektriciteit te verbruiken en naar 2025 ongeveer een 30 megawatt aan zonnepaneelinstallaties geplaatst te hebben. We kijken daarnaast ook naar windturbines en biogasinstallaties of biomethaan. Windturbines is uiteraard een iets langer termijn project, dus het is moeilijk om daar nu op dit moment al heel grote getallen of vaste getallen op te kleven, maar wij hebben alvast een heel grote ambitie om ons energieverbruik helemaal te compenseren en daardoor eigenlijk klimaatneutraal te worden. Als energiemanager is het heel belangrijk om energieverbruik heel goed te kunnen monitoren, om daarna acties te kunnen ondernemen. Dus toen ik hier een drietal jaar geleden bij Aquafin toekwam, was het eigenlijk heel moeilijk om een vlot en goed zicht te krijgen op ons energieverbruik. Dat was wel beschikbaar, maar bron A, bron B, bron C, bron D. En dat was heel moeilijk om daar een globaal overzicht over te krijgen. Dus daar hebben we eigenlijk heel snel geopteerd om naar een energiemanagement systeem te gaan. Om mensen al een goed overzicht te krijgen per site wat ons energieverbruik dan is. Om dat eigenlijk dan heel goed te kunnen opvolgen en zo onze acties te kunnen verbeteren, maar ook kunnen evalueren. Dus voor Aquafin is het heel belangrijk dat ons systeem daarmee omkomt. Dus heel veel verschillende sites op één overzichtelijk dashboard krijgen en dat kunnen hercombineren en daar een overzichtelijk geheel van maken. Ook heel belangrijk was voor ons om die data uit verschillende bronnen te kunnen krijgen. Van de energieleverancier, de netbeheerder, de zonnepanelen en zo verder. En ook eigen data, dat op een vlotte en goede manier kan. Dan ook heel belangrijk was om te zorgen dat we een overzichtelijk geheel kunnen presenteren achteraf, die vlot consulteerbaar is. En iets wat ik heel interessant vind bij Energies, is eigenlijk een soort generieke dashboarden, dat je die één keer kan opmaken en dat die dan afhankelijk van de sites die geselecteerd worden, telkens heel mooi snelle grafieken presenteren. Aangezien onze keuze voor een energiemanagement systeem dus werd ingegeven om te zorgen dat we heel goed zicht krijgen op onze data en dat makkelijk kunnen communiceren en daar goed kunnen opvolgen, was ik eigenlijk wel heel blij dat ik al op een heel korte periode van bijna alle sites een heel mooi dashboard kon creëren met heel mooie grafieken die ook gemakkelijk kunnen communiceren. Zodat ik altijd heel snel een project vlot kan opvolgen en die ook extern mooi kan communiceren. Als ik nu een presentatie moet geven van iets, is dat niet prutsen in allerlei Excels en dan zitten grafieken knippen en zo verder, maar het is heel snel, oké, ik wil deze site, ik selecteer wat ik nodig heb, download mijn grafiek en kan die perfect knippen en plakken in mijn presentatie, zodat ik heel snel vooruit kan gaan in plaats van, voordien was dat heel veel zoeken en proberen en prutsen en data uit verschillende bronnen halen. Dan was er eigenlijk het werk dat ik toen in, laten we zeggen, een halve dag moest doen, doe ik nu in 5 minuten, maar een gigantische vooruitgang. En ik merk ook dat bij de collega's en de directie waar ik mijn cijfer moet voorstellen, dat voor hen ook een hele verademing is om nu heel snel die data op een slimme en snelle en overzichtelijke manier weer te geven. En zelfs als ze vragen hebben tijdens mijn presentatie, kan ik heel snel overschakelen van één systeem of van je presentatie naar Energies en snel nog een grafiek aanpassen naar hun wensen om dat laten weergeven. Dus ik vind dat een heel goed concept en het voldoet perfect aan onze verwachtingen om overzichtelijk, snel en vlot consulteerbaar de data beschikbaar te stellen. Wat ik ook heel interessant vind, is dat het systeem zo opgesteld is. Dat is zelf voor ik zal niet zeggen leek, maar iemand die niet hele dagen bezig is met een energiemanagement systeem, dat het ook mogelijk is om zelf het systeem fine te tunen, om parameters bij te plaatsen en zo verder allemaal, zonder dat via een studiebureau of iets dergelijks moet gebeuren. Uiteraard kunnen we altijd nog rekenen op Energies voor support, maar eigenlijk 90% van de gevallen kan ik ook zelf doen.
er is ook een mooie handleiding en zo verder, dus dat lukt eigenlijk wel heel erg. Dus onze ervaring met Energies was heel erg goed en vooral dat we heel snel uit verschillende bronnen informatie konden halen. Dus nu gaan we eigenlijk een stap verder doen, eigenlijk een grote stap verder doen. Tot nu toe zaten we op siteniveau, dus van onze 300 sites hadden we van elk één punt die we binnentrekken. En nu willen we eigenlijk onze deelverbruiken, ongeveer 5 à 10 per site, ook binnennemen. Dus eigenlijk eigen data die we leveren aan Energies, die we laten verwerken en die binnenkomen dan in het systeem. Zodat we veel grondiger ons deelsysteem ook kunnen opvolgen. We hebben bijvoorbeeld een heel programma om onze blowers te vervangen. Als je die op site-niveau moet bekijken, is het soms iets moeilijker om de exacte impact te zien. Door die gefocust op blowerniveau ook binnen te nemen, kunnen we veel beter zien wat onze impact van ons project zal zijn. We hebben er eigenlijk alle vertrouwen in dat dat goed zal lukken, gezien de voorbije ervaring.